Dit is de Love Tap. Ik ben Pauline Timmer en vandaag gaan we onzeker zijn loslaten. Je dacht misschien dat het gewoon bij je hoort en dat je het nou maar eenmaal moet accepteren, maar het is wel echt iets wat je kunt loslaten. Dus dat is wat we gaan doen. Doe mij maar na en zeg mij maar na. Ook al ben ik onzeker, ik hou van mezelf en ik accepteer mezelf. Ook al ben ik onzeker, ik hou van mezelf en accepteer mezelf. Ook al ben ik onzeker, ik hou van mezelf en accepteer mezelf. Heel goed. Ik vind het niet fijn dat ik onzeker ben. Ik wil me niet zo voelen. Ik wil mensen niet eng vinden. En niet weten wat ik moet zeggen. Wat ik moet doen. Of hoe ik me moet gedragen. Ik voel me zo ongemakkelijk. En dat voelt niet fijn. Waarom ben ik onzeker? Waarom kan ik het niet gewoon doen? Waarom gaat het bij andere mensen zo makkelijk? Waarom kan ik dat niet gewoon? Ik ben bang dat ze me stom vinden. Ik ben bang dat ik iets stoms doe. Ik ben bang dat ik iets verkeerds doe. Ik wil gewoon zo graag dat ze me aardig vinden. En leuk vinden. En me accepteren. Ik wil me gewoon goed genoeg voelen. En niet zo nadenken. Over wat ik moet doen of zeggen. Onzeker zijn helpt me niet echt. Het voelt alleen maar vervelend. Ik wil graag meer zelfvertrouwen hebben. En misschien is dat ook mogelijk. Misschien kan ik meer zelfvertrouwen hebben. Waar ben ik bang voor? Ik merk dat ik dat spannend vind. Wat gaan ze van me denken? Wat gaan ze van me vinden? Maar misschien moet ik het toch gewoon doen. Omdat ik het wil. Er zullen altijd mensen zijn die me volledig accepteren. En misschien vind ik die eerder als ik helemaal mezelf ben. Want nu hou ik me in. En doe ik me soms anders voor. Dus hoe kunnen de mensen die mij leuk vinden, mij dan vinden? Als ik niet helemaal mezelf ben. Misschien kan ik het gewoon proberen. Van mezelf te houden. Want ik hou ervan als anderen van zichzelf houden. En ik hou ervan als anderen zelfvertrouwen hebben. Dus misschien geldt dat dan ook voor mij. Het voelt in ieder geval fijner. Dus misschien hoef ik het alleen maar voor mezelf te doen. Meer zelfvertrouwen omdat ik dat wil.
Omdat het voor mij beter voelt. En omdat ik weet dat ik dan meer uit mijn leven haal. En uit de liefde. Ik sta ervoor open om van mezelf te houden. Ik sta ervoor open om zelfvertrouwen te hebben. Om mezelf dat toe te staan. En ik weet dat mijn leven uiteindelijk alleen maar beter wordt daarvan. Ik weet dat het alleen maar leuker wordt. Omdat ik doe wat ik wil. En de mensen aantrek die bij mij passen. Niet iedereen hoeft mij leuk te vinden. Ik hou van mezelf. En er zijn altijd mensen die mij wel leuk vinden. Die wereld kan ik zelf creëren. Door die mensen op te zoeken. Ik weet ook wel dat ik wel leuk ben. En dat ik alle liefde waard ben. En dat ik gewoon zelfvertrouwen mag hebben. Niemand houdt me tegen. Behalve ikzelf. Ik kies ervoor om mijn onzekerheid los te laten. En mijn licht te laten schijnen. Anderen te inspireren en liefde te geven, gewoon vanuit wie ik ben. Ik ben goed genoeg. Ik ben meer dan goed genoeg. Ik hou van mezelf en ik accepteer mezelf. Kies ervoor om van mezelf te houden. Om mezelf te accepteren. En vertrouwen te hebben dat ik gewoon goed genoeg ben. Heel goed. Adem maar even in. Ik hoop dat je je beter voelt, want je bent echt goed genoeg. En we willen je zien. En we willen je helemaal zien. Je hoeft niet bang te zijn. Je hoeft niet onzeker te zijn. Wees gewoon jezelf. Willen wij. Dank je voor het kijken. En dank je voor het loslaten.